over een vrouw die invalide is geraakt na aanval van pitbulls. Die zaak werd gisteren in de rechtbank behandeld en het gaat om een aanval die plaatsvond op 11 augustus 2023. Op die dag werd mevrouw Jacqueline Hamilton aangevallen door 2 honden die leken op pitbulls in de Caia Prononia. Ze was klaar met haar werk, huishoudelijk werk deze in de buurt, toen ze langskwam en werd aangevallen door de 2 honden. Daarbij liep ze ongeveer 40 beten op, verspreid over haar gezicht, borst, armen, buik en benen. De eigenaar van de honden kwam wel naar buiten om de dieren weg te halen, maar kon ze niet onder controle krijgen. Ze kon daarna niet meer terug naar haar werk bij Crefona. En omdat ook haar mobiliteit is aangepast, kan ze ook geen huishoudelijk werk meer doen. De vrouw is wat dat betreft invalide geraakt door de aanval. Er is een mediation project begonnen waarbij afgesproken werd dat de eigenaresse van de honden 500 gulden per maand zou betalen. Tenzij er iets in de pers zou verschijnen van de zaak. Toen dat toch gebeurde, is ze gestopt met betalingen. De vrouw moet nu rondkomen van 200 gulden om de 2 weken, dus 400 gulden per maand. En is naar de rechtbank gestapt om te zorgen dat zij meer schadevergoeding krijgt, omdat ze nu niet kan werken en niet kan rondkomen. Maar het blijft natuurlijk een hele treurige zaak dat iemand is invalide geraakt door de